Hoi en wat super leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Carijn Tjekkers en ik leer jullie alles over bloemschikken. En vandaag gaan we iets heel apart maken. We gaan namelijk een herfsttoren maken, maar ik heb er een mooi frame bij waardoor je een heel apart bloemstuk maakt. Dus heb je er zin in, doe alvast een duimpje omhoog. Want abonneren op dit kanaal is helemaal gratis. Dan blijf je toegevoegd voor alle leuke bloemschikvideo's die ik maak. En we gaan natuurlijk een heel leuk seizoen in, dus daar heb ik echt super veel zin in. Ik hoop jullie ook. Goed, wil je dit pakket bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl, dan vind je het onder kopje cursuspakketten. Daarnaast kan je weer meedoen aan een winactie. Elke DIY video maak je namelijk kans op een cadeaubon te waarde van 15 euro. Wat moet je daarvoor doen? Laat hieronder een leuke reactie achter. Laat me even weten welke kleur jij leuk vindt voor een DIY pakket. Of laat een andere leuke reactie achter, doe een duimpje omhoog en dan doe je al mee. En de winnaar van de vorige DIY-video komt hier in beeld. Van harte gefeliciteerd, jij mag contact met ons opnemen. Je hebt een cadeaubon gewonnen, ze waren van 15 euro. En dan gaan we nu gauw beginnen. Zoals ik al zei, gaan we vandaag een aparte herfsttoren maken. Maar ik heb er een mooi industrieel frame bij. En ik weet dat jullie dat heel erg leuk vinden om daarmee aan de slag te gaan. En vandaag maken we hem dus echt apart. Want deze gaan we straks bovenop bevestigen. Waardoor je een heel mooi lijnenspel krijgt. Allereerst ga ik eventjes kijken hoe hoog het steekschuim bovenuit komt. Ik snijd er een klein stukje van onderen af, zodat hij echt in het frame valt en er niet bovenuit komt. Ik doe een klein stukje onder het frame, want daar bovenop komen natuurlijk ook bloemen waardoor hij iets hoger komt. Ik haal hier iets dichterbij, dan kun je precies zien wat ik doe. We gaan het bloemstuk ook opmaken in rijen. Je kan het recht naar beneden doen of je kan cirkels maken eromheen. Dus net wat je zelf het mooist vindt. En dit doen we met verschillende bloemen die allemaal best wel sterk zijn en goed indrogen. Allereerst begin ik met een mooi trosroosje. Ik gebruik nu de rode kleur, maar je kan natuurlijk ook andere kleurtjes gebruiken. Wat je daarin leuk vindt. En ik ga rechte lijnen omhoog maken. Zoals je ziet heb ik dan de eerste lijn gemaakt. En daarnaast ga ik de volgende lijn doen. Dat doe ik met hortensia. En het mooiste is om hortensia compact te verwerken. Dus om eventjes op draad te zetten. Maar als hortensia stevig is, kan je hem er ook gewoon zo in zetten. Maar ik ga jullie even laten zien hoe je dat beste op draad kan zetten. Je pakt daarvoor een troefje bij elkaar. En die hou ik zo hoog mogelijk vast, zodat je hem mooi compact krijgt. Dan pak ik een ijzerdraadje, daar maak ik een lusje in, zoals je kan zien. En die leg ik erop. En dan met de langste steel wikkel ik er omheen en zorg dat je het hoog doet. En op die manier zet je hem mooi compact op draad en kan je hem ook mooi compact insteken. Maar blijft het ook net wat langer mooi. En zo maak ik een rij omhoog. Dan hebben we weer een lijn gehad. Dan gaan we door naar het volgende. En daarvoor gebruik ik appeltjes, malersappeltjes. Deze zet ik op een stokje en die prik ik op dezelfde manier eigenlijk langs de baan van de hortensia. Weer een mooie rij gehad. Hij loopt een klein beetje scheef, maar dat is wel mooi, die rechte lijn.
Dan heb ik mooie grisantjes. Die ik er ook kort in steek. Gebruik nu een heel mooi de kleine allesknippen uit de webshop. Dat vind ik met zulke kleine materialen echt heel fijn. Het is ook vlijmscherp, dus dat scheelt ook voor de houdbaarheid. Mocht je schuin aansnijden moeilijk vinden. Zoals grisantjes zijn echt ook heel sterk. Dus kijk, het beste is altijd schuin aansnijden. Maar met grisantjes die gaan zo ook goed. En zoals je kan zien gaan er wel heel veel bloemen in zo'n toren. Maar wel echt super leuk op deze manier. En ik verwacht dat het eigenlijk allemaal mooi indroogt. Het is natuurlijk wel afhankelijk van heel veel dingen. Maar meestal stoppen dit soort materialen mooi in. Super mooi. Dan gaan we verder. Dan heb ik IJslands mos die gekleurd is. En die zet ik vast met een krammetje ook naar beneden langs de rij. We doen eigenlijk elke keer hetzelfde met alle materialen. Echt een kleurenpracht zo. Dan heb ik mooie dadeltakjes en die laat ik naar beneden lopen. Het zijn allemaal de kleine takjes van een dadel. En die zet ik ook weer vast met een krammetje. Dan heb ik disteltjes. Ook heel sterk natuurlijk. En zoals je ziet komen we al een heel eind verder. Dan heb ik sedum. Past ook mooi bij de herfst. En mooie kartalus. En zoals je ziet wordt hier de ruimte klein, hè? Maar ik herhaal gewoon elke keer de banen. Heb ik mooi gekleurde Crasperia bolletjes en die zijn in diverse kleuren en die verdeel ik op dezelfde manier erbij tussen. Dan wil ik nog een keer het oranje terug laten komen, wat ik ook aan de andere kant heb. Dus daarvoor gebruik ik nog weer het IJslands mos in de herfstkleuren. Echt leuk, hij is aan alle kanten ook echt mooi. En dat doe ik ook met nog wat dadels. Thank you.
Dan is het afhankelijk van het materiaal wat je over hebt, kan je hem in de rijen verder opvullen. Echt prachtig. Ik vind het een heel leuk speels effect geven dat we aan deze kant wat kleinere rijen hebben. Vind je het nou leuk om allemaal dat wat rechter te doen? Dan is het belangrijk dat je de lijnen rechter maakt. En onderaan eventueel twee rijen maakt. Met smal naar boven lopen, omdat het natuurlijk een punt is. Maar dit geeft ook een heel spannend en leuk effect. We gaan even kijken hoe het staat met het frame eraan. Dat is precies wat ik in gedachten had. Het frame zit er dus los omheen. Maar dat vind ik juist heel leuk, omdat je het zo luchtig houdt. Wat ook nog erg leuk is, is om wat meer diepte aan te brengen. En dat doe ik weer met berengras. Ik werk daar graag mee. En dat kan je dan een beetje om het frame heen brengen. En op die manier houd je het luchtig. Blijf er doorheen kijken. Maar maak je het wel spannend. Echt heel erg leuk vind ik hem. Dat is weer net even iets anders. Ik krijg heel vaak de vraag, hoe doe je dat toch? Hoe verzin je toch elke keer weer wat nieuws? Maar dat gaat helemaal vanzelf. En ik merk ook wel in het... heb ik een idee in het hoofd. En dan begin ik er gewoon aan. En dan wordt het uiteindelijk vaak een gewoon heel mooi bloemstuk. Door gewoon je creativiteit bezig te laten gaan. Ik adviseer ook altijd, begin gewoon met bloemschikken. Doe je ding. Kijk naar het frame. Kijk naar de bloemen. En kijk naar wat jij mooi vindt. En zo hebben we echt een prachtig frame, prachtig bloemstuk. Het is echt kunst wat je dan op tafel hebt staan. Kijk hoe mooi en apart. Net even anders dan anders. Het leuke is, het frame kan je natuurlijk elke keer weer gebruiken. Dus je kan deze versie ook doen in de kerstversie. Is ook heel leuk. Ik kreeg al heel veel vragen van, komt er al een kerstbloemstuk? Dat komt, maar ik vind het nu nog net even wat aan de vroege kant. Ik ga eerst heel veel mooie herfststukken maken. En daarna komen er natuurlijk heel veel mooie kerststukken. Komen er genoeg, dus even geduld hebben. Ik heb al wel de eerste ondergewonnen binnen. Maar goed, wil je dit pakket bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl, daar vind je het onderkopje cursuspakketten. Het is allemaal weer net even anders dan anders, maar superleuk. Echt, ja, ik vind het echt kunst. Belangrijk is dat je rijen maakt. Je kan het ook gemengd opsteken als je dat leuker vindt. Speel daarmee en ga gewoon lekker aan de slag. Dan hoop ik dat je het weer een leuke video vond. Vond je het leuk? Doe een duimpje omhoog. Laat hieronder weten wat je van deze video vindt. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken. En dan zie je me de volgende keer weer. Doei!